De geuze Morio wordt gebrouwd door brouwerij Frank Boon, die speciale lambieken selecteert voor Morio en ook instaat voor de botteling. De geschiedenis van dit geuzebier start echter omstreeks 1880. Johannes Morio was steenbakker, maar werkte ook in loondienst bij brouwerij Merlo in Vorst als biersteker. Dat laatste fascineerde hem en hij besloot een eigen stekerij op te richten. Met de laatste stenen van de steenbakkerij bouwde hij een pakhuis. In 1920 neemt zijn zoon Leopold de stekerij over, die op haar beurt wordt verder gezet door zonen Jan en Pierre vanaf 16 maart 1956. Op het hoogtepunt van de stekerij werden ze bijgestaan door een 15-tal seizoensarbeiders. Op 1 maart 1983 werd de stekerij feitelijk gesloten. Een van de zonen, Jan Jos Morieu, zette alleen de bierhandel verder. Al zijn er bronnen dat nadien nog sporadisch gestoken werd tot 1993. De geuze van Morieu bestaat nu nog steeds. Eerst werd het recept van de geuze Morieu gebrouwd door brouwerij De Neve en nu bij brouwerij Frank Boon. Bierhandel Schoentjes, die de bierhandel Morieu overneemt in 2002, zorgt voor de afhaling bij Boon en de verdeling. Geuze Morio is een klassieker onder de Belgische bieren. Door de spontane gisting en een rijping van 2 jaar op houten vaten bekomt het bier een zeer speciale wijnachtige champagne smaak. Zuurig, maar toch zacht van smaak. Volmondige afdronk en ideaal voor het tafelen. Een streling voor de echte bierliefhebber en zeker te onderscheiden naast vele bieren uit zijn soort. Geuze Morio is verkrijgbaar in flessen van 37,5 centiliter en flessen van 75 centiliter. Geuze Morio, daar drinken we eentje op.